De lucht stond vanochtend in vuur en vlam tijdens de zonsopkomst. En dat komt omdat de hoeveelheid Sahara-stof boven Nederland vandaag de piek bereikt. Vooral tijdens de zonsopkomst en ook tijdens de zonsondergang. Dan leggen die zonnestralen de langste afstand door de atmosfeer af. En als er dan heel veel van die minuscule stofdeeltjes hoger in de atmosfeer aanwezig zijn, dan wordt dat zonlicht heel erg sterk verstrooid. En dan blijven vooral die rode en oranje kleuren over. En dat levert dan zo'n intens kleurenpalet op. En hier nog een prachtig plaatje uit het noorden van Nederland, Noord-Groningen. Daar zien we ook mooi die reflectie van die kleuren hier tegen de onderkant van die schapenwolken. Nou, dat Sahara-stof komt helemaal uit het noorden van Afrika. De afgelopen tijd was daar een krachtig lage drukgebied aanwezig. En dat zorgde ervoor dat er behoorlijk wat wind stond in het noorden van Algerije, Tunesië, Marokko, maar ook in Spanje. Ja, en door die stevige wind werd dat stof opgewaaid en meegevoerd naar de hogere lagen van de atmosfeer. Ja, en daar stond een zuidelijke wind en dan wordt dat stof meegevoerd naar het noorden van Europa. En dan zie je in deze kaart ook heel mooi zo'n pluim ontstaan die dus helemaal vanuit het zuiden dat stof meevoert naar Noord-Europa. Dit is een kaart trouwens gemaakt door de Universiteit van Athene. Die hebben een speciaal model ontwikkeld om dit soort stofpluimen in kaart te brengen. Nou, hoe gaat zich dat de komende tijd verder ontwikkelen bij ons? Als we even een klein stapje vooruit maken in de tijd. Dit is voor morgenmiddag. Dan zien we dat die stofpluim wat meer naar het oosten verplaatst. Boven Duitsland komt te liggen. En die aanvoer met het zuiden blijft nog wel in stand. Maar in Nederland is er toch wel wat minder stof aanwezig. En dat komt omdat er vannacht wat regen gaat vallen. Nou, eerst nog even kijken naar hoe dat stof er vanmiddag uitzag. Boven Frankrijk was er veel bewolking aanwezig. En aan het begin van de middag dan schoof die pluk met Sahara-stof en dus die bewolking steeds verder naar het noorden. En dat zorgt daar bij ons voor dat de zon steeds vaker schuil ging. Maar niet alleen dus door het stof, maar ook dus door die toename aan bewolking. Ja, en dat zorgt ervoor dat we vanavond helaas niet zo'n mooie zonsondergang gaan zien. Als het helder weer was geweest, dan had dat stof echt voor prachtige plaatjes kunnen zorgen met van die donkerrode of oranje luchten. Maar door die bewolking zal het er vanavond eerder een beetje grijs en grauw uitzien. Nou, vannacht krijgen we dan ook nog eens met de regen te maken. Vanuit het westen gaat een regenzone over het land heen trekken. In het uiterste oosten is het aan het begin van de nacht nog wel droog, maar daar gaat het uiteindelijk ook regenen. En die regen zorgt ervoor dat dat stof uit de lucht gaat spoelen en dat we dus morgenochtend ook wel een vieze laag op de auto's kunnen verwachten. Nou, door die bewolking en regen koelt het niet sterk af. Minimum temperatuur rond 7 graden. En tijdens de nacht gaat de wind ook van richting veranderen. Eerst waaide er nog een wind uit het zuidwesten. Maar morgen krijgen we met een noordelijke windrichting te maken. En dat brengt dan ook wat koudere lucht met zich mee. Temperaturen in de middag zo tussen 10 graden in het noorden en in het zuidoosten nog een graad of 12. Aan het begin van de ochtend langs de oostgrens nog een klein beetje regen. Maar al vrij snel verdwijnt dat en komt er een mix van zon en wolken. Maar vanuit het westen in de loop van de dag wel steeds meer ruimte voor de zon. De meeste zonneschijn dus tijdens de middag. Nou, hoe gaat zich dat de komende dagen dan verder ontwikkelen? Als we even naar de weerkaarten kijken, dan ziet het er heel erg goed uit voor de komende tijd. Flink wat zonneschijn en de temperatuur stijgt dan ook geleidelijk een klein beetje. Vrijdag af en toe nog wel wat wolkenvelden, maar als we dan naar het weekend kijken, ziet het er echt zonovergoten uit. 'S Middags vaak een graad of 14, maar door een oostenwind voelt het af en toe wel iets kouder aan.